niets is meer waard dan het leven. Nou, dat gij die. Oh, wat een voordeur. Handig chic. Best te mooi hem niet te gebroken, hè? Ja, weet ik. Dat is voor poging 2, hè? Chic, hè? Ja. Die schrikken. Wij zijn het. Zie ik wel. Goedemiddag. Hallo. Is het dan middag? Ik denk het wel. Oh, kijk. Ja. Ja, u kunt dat... of kennen we Limburgs praten? Ja, ik kunt Kruis Limburgs praten. Wat een fantastische voordeur heb je. Vind je? Ja, ik ben eraan gewend, dus... Is die ook echt zo oud of is die oud gemaakt? is alt gemaakt. Oud gemaakt. Geweldig. Ja, maar zit er onderhand al 50 jaar in, denk ik. Oké. Ja. Hey, wij zien van L1 programma onderweg. Oké, dat ken ik wel, ja. En nou wordt ons aandacht getrokken door de spreuk bij oog boven de garagedeur. Ah, het leven is niets, maar niets is meer waard dan het leven. Ja. Gij ziet filosoof. Nee, en toen dat wij dit huis gekocht hebben in 1974, toen vonden we dat wel een leuke spreuk, dus die is er toen opgemaakt. En meer is het niet. Jawel, eigenlijk wel met een B-bedoeling. Vertel. Ja. Ja, dat het leven toch bijzonder is en dat je, ja, hoe moet ik het zeggen? Het is gauw voorbij, het is met een korte tijd dat je eigenlijk leeft, maar een tijd dat je leeft, dat je toch moet proberen er wat van te maken. Dus, En dat in 1974. ja, toen al. Dat was een verschrikkelijk jaar, hè, 1974. Je bent ook nou, warm, hè? hoezo? Het WK voetbal. Oh, maar ik heb helemaal niks met voetbal. Dus voor mij was het wel een prettig jaar. Ik ben dat jaar getrouwd, dus Kijk, ja. met Dus, met Winfried. Oh, Ja. als ik die deur zie, Ja? dan denk ik direct aan Ridder Winfried. Dat zal hij leuk vinden om te horen, ja. En Winfried is nog steeds bij jou. Nee, ik woon er momenteel alleen. En waar is Winfried dan? Wij zijn gescheiden. Oh, Ja. allang. Ik denk, even kijken, 2004. Dus dat is al heel wat. Dat is al heel lang Ja. geleden. Ja. Maar je ziet nog wel in contact. Jawel, we hebben Ja. nog wel gewoon vriendschappelijk contact. Ja. Want je zei net van, dat zal hij leuk vinden om te huren. Ja, af en toe kunt hij even op bezoek nog en spreken we elkaar. En bij de kinderen zien we elkaar. Dus, Hoeveel ja? kinderen heb je? Drie Drie. dochters. Ja. 3 dochters? Ja. Ja. Ah. Ja. En in welke leeftijden? 45. Even kijken. Eén is net 40 geworden en één die wordt volgende week 42. Ja. Zien ze nog een beetje in de buurt? Eén in Nijmegen, één in Bergen en één in Broekhuizen. Dat is nog te behappen? Dat is heel goed te behappen, ja. Ja. Oké. Dus, En nu de hamvraag. ja. Ziet je er sinds 1974 in geslaagd te genieten van het leven? Jawel, vind ik wel. Ja. Jawel, ik geniet nog steeds iedere dag. Dus wat dat betreft ben ik er wel tevreden over. Het natuurlijk zien ups en zien downs. Zijn ook wel eens ziek geweest of dit of dat. Maar alles bij elkaar genomen ben ik er wel heel tevreden over. Zou je geen cijfer willen geven voor je leven tot nu toe? Oeh, dat is moeilijk. Er zijn natuurlijk ook minpuntjes geweest. Een 8. Kijk, Dat is toch goed, hè? ik denk dat de meeste mensen doorveur in de handjes mogen klappen dan. Een 8, of niet? Denk het wel. Ik hoop het, ik gun ze het. Dus wat dat betreft ben ik wel een gelukkig iemand. Ja. Als je er geen antwoord op wilt geven, dan moet je dat ook vooral niet doen. Ja. Maar je ziet dus in 74 getrouwd met Winfried. Ja. Uiteindelijk ziet je uit elkaar gegaan. Ja. Heb je dat zelf, als je erop terugkijkt, zoek je dat als een
als een nederlaag van het is niet gelukt? Of was dat gewoon op dat moment het allerbeste? Ik denk dat het op dat moment het allerbeste was. Het is natuurlijk nooit een keuze die gemaakt waar je vanuit gaat als je trouwt, dat je die gaat maken. Ja. Ik heb het wel gedaan. Ik heb er ook geen spijt van gehad, geen moment, moet ik zeggen. Maar ik heb even goed contact nog wel met hem. Ja, Dus dat is fantastisch natuurlijk. vind ik wel. Er nog geen leuke mannenmieren nog leven geweest? Jawel, Oh, sinds, even kijken, sinds 2010, zeg ik dat goed? Ja, sinds 2010 heb ik een relatie met iemand, ja. Oh, dus dat is ook alweer een hele tijd. Ja, zo'n hele tijd, Ja. dat klopt, ja. En hoe ziet je dit tegen het lief aangelopen? Nou, bij toeval, via vrienden zo, ben ik ten tegengekomen. En wij hebben al intussen tijd al even gekeken, al in april 12 jaar. En een latrelatie en dat bevalt prima. Oké, en Het gaat hartstikke goed. wie lang is de lat? Met andere woorden, waar woont hij? Hij woont in Marseille, dus dat is te doen. Marseille, Ja, dat is een boetelander dus. Eigenlijk wel, Ja. een Brabander. Ja, Net over daar de liggen de grens. verschillen wel even altijd. Ja. Ja, is dat zo hè? Ja, het voordeel is dat hij op de grens woont van. Ja, pal op de Maar grens. maar ja, Limburger blijft Limburger. Dus wat dat betreft is dit een goede oplossing. Hij is Brabant, ik in Limburg, maar we zien elkaar erg veel. En hij is ook veel hier, dus wat dat betreft ben ik een gelukkig iemand. Wat leuk! Ja, Ja, vind ik wat wel. leuk! Ja. En wat voor leuke dingen doet je samen? Nou, ja, eigenlijk als je er is, doen we eigenlijk alles samen. Oké. Dus wat dat betreft, we gaan samen op vakantie ook en weekendjes. We gaan, hij had ook 2 kinderen, we hebben samen 10 kleinkinderen en samen 10 kinderen met aanhang. Dus we hebben het alleen al druk met reizen naar de kinderen en de verjaardagen afgaan. Maar daar zit je allebei, want dat valt me gaan ook op. Super actief nog. Ja, we hebben het er eigenlijk wel druk met, want die van Pieter, die wonen in Zeist en in Delft. Dus dat zijn dagreizen als we daarheen gaan. En ja, dat is wel leuk eigenlijk. Oké. Ja. Komen er ook wel eens kleinkinderen heen? Ja, ik pas op, 2 dagen in de week. Normaal, nou in de coronatijd wat minder. En we hebben ze geregeld te logeren. Die van Pieter ook, die kamperen hier iedere vakantie hier op het veld hier in de wijk. Leuk. Jawel, dat is heel erg leuk. Ja. En die van mij, die komen ook vaker. Dat ik oppas of dat ze een weekendje of een paar nachtjes komen logeren. Dus dat is heel erg leuk. Ja, dat zijn de krenten en de pap, denk ik. Dat Hè? zijn de krenten in de pap. Zeker En als ze bij jou in de tuin doen ja, kamperen. jawel, die zien dat is heel erg leuk. Dat die uit Zeist en Delft dan hier komen kamperen een week. Iedere vakantie doen ze al jaren. En dat vindt dus leuk om naar Limburg te komen. Ja, dat vinden ze wel leuk. Dat is ook altijd gezellig. Ja, dat is toch, afgezien van het feit dat Delft een prachtige stad is. Ja, Maar het is natuurlijk wel een andere manier van leven, denk ik, als waar hier. zij wonen, ja. Ja. Maar ze zijn in Marseille opgegroeid, dus eigenlijk ook wel landelijk. Dus het is eigenlijk een beetje terug naar de roots. ook voor Pal en de hen. Maas. Wat zei je? Marseilles. Pal en de Marseille, Maas. ja, Pal en de Maas. Ja. Ja. Ja, wij heren zitten hier Pal en de Molenbeek, dus dat is ook al prima. Hey, en Pieter, Ja, dat is dus de vriend. ja. Zit je qua leeftijd ook een beetje bij elkaar in de buurt? Ja, hij is 2 jaar ouder, dus dat is wel te doen. Oké. Ja. En dat laten, zou je de ook nog dat kunnen voorstellen? Dat je onder één dak met een partner zou kunnen wonen? Nou, het zou natuurlijk wel kunnen, maar nou, dit beveelt eigenlijk beide partijen goed. Omdat we toch alle 2 andere hobby's hebben. En nou, dit gaat eigenlijk prima, vind ik. En als er wat is, of hij is ziek of ik ben ziek, nou, dan is hij er de hele tijd. Dus wat dat betreft beveelt het goed. Hey, hobby's van Och toevallig? Nee, Nee? van een hele goede vriend van mij. Het is toch geen weerstation, hè? Nee, het is een kunstwerk van Ruud van der Belen uit Arsen.
En dat zijn vrienden van mij. Dat hebben Echt we hoor? jaren, ja. Ja, Ken Rute, hem. Rute ken ik wel. Ja, Ja, kijk. Rute is onder andere erg deskundig op het gebied van steul en zo hè, in het landschap. Ook ja. Of en, de kamiel in de, en de in de kameel piel, in de de kamiel piel. van de piel. Ja, dat is ook van hem. Maar ja, ik ben al eigenlijk vanaf mijn 22e bevriend met Nel en Ruud. En zodoende heb ik dit kunstwerk hebben wij. En ik heb ook schilderijen van hem, ja. Ja, Veelzijdige kunstenaar. ja vind ik wel. Ja. Ja, een hele aardige man.